met Henk en Redmer. Hallo allemaal en welkom bij een speciale aflevering van Noorderwind Live. Ik neem het even over van Willem, want we hebben vandaag een speciaal item gemaakt over de jeugdkorpsen van Concordia. Ere zij God en Crescendo Heeg. Laten we er snel naartoe gaan. We zijn hier in Elst bij de repetitie van de Muziekmaatjes. Het jongste orkest in de regio en daarbij ook nog wel serieuze competitie. Jij zit hier bij de Muziekmaatjes. Ja. Hoe lang zit je hier al? Ik doe het voor de eerste keer nu. Je doet het nu voor de eerste keer. En hoe vond je deze eerste repetitie? Ik vond het wel leuk. En wat speel jij precies? Ik speel drums. En wat is het belangrijkste bij drums? Dat weet ik niet precies. Dat leer je denk ik de volgende keer. Ja. En hoe lang zit jij nu hierbij? Ik zit ook best wel lang. Hoe lang ongeveer? Ik denk een half jaar. En hoe heet dat wat je in je handen hebt? Een saxofoon. Kan je een noot spelen? Wat was het belangrijkste om die noot mooi te krijgen? Eigenlijk tong vooraan zetten en gewoon spelen. En hoe lang zit jij al bij Muziekmaatjes? Ik denk ook een half jaar ongeveer. En hoe gaat een repetitie hier? Ja, goed. En wat gebeurt er? Gewoon, we maken muziek en er worden ons dingen aangeleerd. En zijn ze dan ook een beetje lief? Ja, En wat heb jij daar in je hand? een bugel. En kan jij ook een noot voor ons spelen? Ja, Dankjewel. Nou, volgens mij zien we hier weer een. Saxofoon. En hoe lang zit jij hier bij Muziekmaatjes? Ook een half jaar. Ik zie veel mensen van een half jaar. Zijn jullie samen erbij gekomen? Ja. Dus jullie kennen elkaar onderhand ook een beetje. Ja. Is de sfeer hier goed? Ja. Ook heel gezellig. En wat vind jij het leukste om te doen? Plezier maken met elkaar. Dus dankjewel. Naast de Muziekmaatjes wordt hier ook gerepeteerd door het regionale koor Tusken de Noten. En we hebben hier 2 leden die ook in Heeg wonen. Hallo. hallo. Wat heb jij daar in je hand? Is dat alweer een bugel? Ja, Wat vind jij het mooiste aan de bugel? de klank. En heb jij hier ook geleerd de bugel te spelen? Ja, en op les. En hoe is de sfeer hier bij Tusken de Noten? Ja, gezellig. Hoe ziet een repetitie eruit? Nou, we beginnen met dat Maaike opent en daarna gaan we stukjes oefenen. Is er ook nog ergens een pauze? Nee. Geen pauze? Nee, Dat is best wel heftig. valt wel mee. Hoe lang duurt een repetitie? Een uur. En dan is het gewoon aan 1 stuk spelen. Ja, en tussendoor vertelt dan onze dirigent wat. En wat zou je dirigent vertellen? Nou, als er iets beter moet of zo. Heb jij persoonlijk dingen die vaak beter moeten? Of kan je het eigenlijk allemaal wel? Nee, ik struggle nog een beetje. Dat is oké, nou daarvoor leer je natuurlijk. En hier hebben we ook nog Marwan, jij speelt de. Ik speel slagwerk. En is dat dan gewoon een drumstel of wat kan ik voorstellen? Alles. Dus sambaballen, drumstel, pauken. Hey, we kunnen ze daar ook in de achtergrond zien. Dus ook die grote tron, speel je die ook? Ja, die heb ik bij de repetitie voorgespeeld. En nou voornamelijk drums en percussie. Dus sambaballen, kleefs, tamboerijn, alles. En wat is het geheim van percussie? Goed in de maat spelen, tempo houden. En heb jij misschien ook nog een stuk wat je vandaag van Crescendo zou willen horen? Nou, dat kan er natuurlijk maar 1 zijn. De